Is een kracht in je die dieper pulsret dan je bloed ouder dan de beschaving, machtiger dan welke versier truck je ook kent. Een kracht die de moderne maatschappij heeft veranderd in goedkoop amusement, in vluchtige ontsnapping, in eenlige dwang. Maar wat als ik je vertel dat dezelfde energie, als je die begrijpt en beheerst, de krachtigste brandstof wordt voor je totale transformatie als man. En wat als ik je vertel dat mannen die leren hun seksuele essentie te behouden en te transmuteren in stille magnetisme ontwikkelen, in aanwezigheid die moeiteloos aantrekt, in charisma dat woorden oversteekt. Heb je wel eens opgemerkt hoe sommige mannen een ruimte binnenkomen en zonder een woord te zeggen, alle aandacht opeisen. Is iets in hun houding, in hun blik, in hun energie dat macht, doelgerichtheid, diepgang communiceert. Het is geen arrogantie, geen toneelspel. Het is iets subtielers en wanneer machtigers. Het is de seksuele energie die getransmuteerd is in magnetische aanwezigheid, in gerichte levenskracht. Napoleon Hill, in zijn meest diepgaande en minst begrepen werk, onthulde dat seksuele energie de krachtigste van alle menselijke energieën is, en dat de meest succesvolle mannen in de geschiedenis leerden deze niet te onderdrukken, maar te verheffen, te transformeren tot brandstof voor hun meest buitengewone prestaties. Maar we leven in een tijd waarin deze heilige energie is ontheiligd. De industrie van instant bevrediging heeft een imperium gebouwd op jouw onwetendheid, door je de illusie te verkopen dat het herhaaldelijk ontladen van deze kracht natuurlijk, gezond en noodzakelijk is. Ze hebben je bron van kracht veranderd in een bron van zwakte, je creatieve energie in energetische verspreiding, je natuurlijke magnetisme in chemische afhankelijkheid. En jij, onbewust, bent misschien medeplichtig geworden aan deze samenzwering tegen je eigen grootsheid. Denk eens met mij mee, wanneer je je seksuele energie ontlaat door compulsieve masturbatie, waarvoor ren je dan eigenlijk weg? Welke leegte probeer je te vullen? Welke angst probeer je te kalmeren? Aan welke existentiële verveling probeer je te ontsnappen? De oncomfortabele waarheid is dat achter elke compulsieve drang en niet genezen emotionele wond zit, in onbenut potentieel, in onbeantwoorde roep van je ziel naar iets groters. Je seksualiteit, in zijn hoogste expressie, gaat niet over het ontladen van spanning, het gaat over het vergaren van kracht. De ouden wisten dit, de esoterische tradities, de mystieke praktijken, de mysterienscholen hebben altijd begrepen dat seksuele energie creatieve energie in pure staat is. Het is dezelfde kracht die leven schept, die nieuwe werelden voortbrengt, die het onmogelijke manifesteert. Wanneer je leert deze energie te behouden, te bewaren, bewust te sturen, vergader je letterlijk creatieve kracht, persoonlijke magnetisme, mentale helderheid, wilskracht. Je transformeert primitieve impuls in geciviliseerde macht. Napoleon Hill ontdekte dat alle grote denkers uit de geschiedenis, de uitvinders, de leiders, de visionairs, de imperiumbouwers, één ding gemeen hadden. Ze hadden geleerd hun seksuele energie om te zetten in creatieve energie. Ze ontkenden hun impulsen niet, onderdrukten ze niet met schuldgevoelens of schaamte. Ze erkenden ze, respecteerden ze en herleidden ze bewust naar hun hoogste doelen. Ford, Edison, Carnegie, Roosevelt, ze begrepen allemaal dat de man die zijn seksuele energie beheerst, zijn leven beheerst. Maar wat betekent deze transmutatie in de praktijk? Stel je je seksuele energie voor als een machtige rivier die door je heen stroomt. Bij de meeste mannen stroomt deze rivier ongeremd, waardoor er overstromingen van impulsen ontstaan, droogtes van motivatie,
een eindeloze cyclus van opbouw en ontlading, die hen gevangen houdt in patronen van middelmatigheid. De man die leert deze energie te transmuteren, bouwt bewuste dammen, gerichte kanalen, energiecentrales, die de ruwe kracht omzetten in verfijnde, bereikbare en gericht op zijn meest ambitieuze doelen. Wanneer je je seksuele essentie behoudt, bewaar je niet alleen lichaamsvloeistoffen, je behoudt levenskracht, creatieve energie, persoonlijk magnetisme. Je laat deze energie zich opbouwen in je zenuwstelsel, waardoor je een hogere spanning in je aanwezigheid creëert, een diepere intensiteit in je concentratie, een krachtigere aantrekkingskracht in je persoonlijkheid. Vrouwen, die van nature gevoeliger zijn voor subtiele energie, merken dit verschil onmiddellijk op. Ze voelen, op een onbewust niveau, dat ze in de aanwezigheid zijn van een man die de macht heeft over zijn meest primitieve krachten. Dit magnetisme is geen fantasie, het is verheven biologie. Wanneer je zaadretentie beoefent, stabiliseren je testosteronniveaus zich op hogere niveaus, je lichaamshouding wordt rechter en zelfverzekerder, je stem krijgt dieper en gezaghebbende tonen, je blik wordt doordringender en scherper. Maar belangrijker dan deze fysieke veranderingen zijn de energetische transformaties. Je aanwezigheid wordt dichter, je charisma tastbaarder, je zelfvertrouwen genuïner en minder gekunsteld. Maar hier ligt de grote uitdaging. Onze samenleving heeft een heel systeem van omgekeerde waarden opgebouwd, dat de energetische verspreiding verheerlijkt. Sinds je tienerjaren ben je geconditioneerd om te geloven dat het regelmatig ontladen van seksuele energie nodig is voor je gezondheid, dat behouden schadelijk is, dat onthouding onderdrukking is. Deze overtuigingen zijn niet wetenschappelijk, ze zijn cultureel, economisch, politiek. Een samenleving van mannen die hun seksuele energie beheersen, zou een samenleving zijn van mannen die te machtig zijn om gemakkelijk te controleren, te manipuleren, te verkopen. De waarheid is dat wanneer je compulsief masturbeert, je jezelf letterlijk ontdoet van de brandstof die nodig is voor je meest ambitieuze prestaties. Je creëert cycli van schuld en schaamte die je zelfvertrouwen verminderen. Je ontwikkelt een dopamine-afhankelijkheid die andere activiteiten minder plezierig maakt. Je versnippert je aandacht en je vermogen tot diepe concentratie. Je saboteert, zonder het te beseffen, je eigen potentieel voor grootsheid. Observeer mannen die al maanden of jaren zaadretentie beoefenen. Er is iets anders in hun ogen, een intensiteit, een aanwezigheid, een diepgang die niet te veinzen is. Er is iets anders in hun houding, een zelfvertrouwen dat van binnenuit komt, niet van externe prestaties. Er is iets anders in hoe mensen op hen reageren, met meer respect, meer aandacht, meer oprechte interesse. Het is geen magie, het is het verschil tussen een man die zijn kracht verspreidt en een man die concentreert. Seksuele transmutatie, van impuls naar intensiteit. Seksuele transmutatie draait niet om ontkenning of onderdrukking. Het gaat om verheffing en richting geven. Wanneer je de seksuele impuls voelt opkomen, in plaats van deze automatisch te ontladen door masturbatie, erken je hem als rauwe, creatieve energie. Je haalt diep adem, verbindt je met je hogere doelen en leidt deze energie bewust om naar je projecten, je dromen, je ambities. Je transformeert seksueel vuur in creatief vuur, primitieve drang in besaafd doel. Deze praktijk vereist discipline, maar het is geen discipline van transformatie. Elke keer dat je kiest voor beheersing in plaats van ontlading,
versterk je je wilskracht, breid je je persoonlijke controle uit en vergroot je je vermogen om bewust te kiezen boven onbewuste impulsen. Je wordt de meester van je energieën in plaats van hun slaaf, en vrouwen merken dit op. Ze begrijpen misschien niet bewust wat er anders is, maar ze voelen instinctief dat ze in de aanwezigheid zijn van een man die iets bezit wat de meeste andere mannen niet hebben, echte zelfbeheersing. In een tijdperk waarin de meeste mannen impulsief en reactief zijn, beheerst door hun onmiddellijke behoeften, onderscheidt een man die bewuste controle over zijn krachtigste energieën toont zich als een kostbare zeldzaamheid. Maar laat me iets fundamenteels duidelijk maken. De aantrekkingskracht die je ontwikkelt door seksuele transmutatie is niet gebaseerd op manipulatie of verleidingstechnieken. Het is gebaseerd op iets veel dieper en duurzamer. Het is gebaseerd op wie je wordt wanneer je je krachtigste energieën beheerst. Vrouwen worden aangetrokken door mannen met richting, doelgerichtheid, zelfbeheersing en gefocuste intensiteit. Deze kwaliteiten kun je niet veinzen of spelen. Ze moeten worden gekweekt door bewuste discipline over je meest primitieve driften. En hier komen we bij het cruciale punt van deze race. Als je resonantie hebt met deze ideeën, als iets in je de waarheid in deze woorden herkent, dan ben je klaar voor een diepe transformatie. Maar echte transformatie vereist meer dan een momentopname van inzicht. Het vereist consistente begeleiding, regelmatige herinneringen en een gemeenschap van mannen die deze verheffende race delen. Schrijf je daarom in op dit kanaal en activeer het notificatiebelletje. Niet omdat ik je nummers nodig heb, maar omdat jij deze consistente bron van herinneringen nodig hebt over je ware aard, over je onbenutte potentieel en over de praktijken die je leven radicaal kunnen veranderen. Deze content is geen entertainment, het is brandstof voor je transformatie. En mannen in transformatie hebben regelmatige begeleiding nodig, geen sporadische inzichten. De race van seksuele transmutatie is ook een race van confrontatie met je psychologische schaduw. Alle compulsieve impulsen die je hebt ontwikkeld met betrekking tot seksualiteit zijn symptomen van dieper liggende emotionele wonden, onvervulde behoeften en aspecten van je persoonlijkheid die je hebt afgewezen of ontkend. Wanneer je stopt met het gebruiken van masturbatie als ontsnapping, komen deze wonden aan de oppervlakte en eisen aandacht, genezing en bewuste integratie. Dit proces kan in het begin ongemakkelijk zijn. Je kunt angst, prikkelbaarheid en rusteloosheid ervaren. Dat komt niet doordat zaadretentie schadelijk is, maar omdat je seksuele ontlading gebruikte als een manier om moeilijke emoties te ontvluchten, en nu eisen die emoties dat je ze rechtstreeks onder ogen komt. Dit is het verschil tussen mannen die groeien en mannen die stagneren. Mannen die groeien confronteren hun emotionele ongemak en transformeren het in kracht. Mannen die stagneren vluchten voor ongemak via compulsies die hen gevangen houden in cycli van middelmatigheid. De gerettende en getransmuteerde seksuele energie wekt ook wat de ouden het innerlijke vuur noemden, in intensiteit, in passie, in magnetisme dat de fysieke aantrekkingskracht oversteekt. Het is een aanwezigheid die macht uitstraalt, zonder arrogantie, zelfvertrouwen, zonder narcisme
en intensiteit, zonder agressie. Vrouwen, die zijn geëvolueerd om mannen te detecteren, die in staat zijn tot bescherming en voorziening, herkennen deze energie instinctief als een teken van een man die over diepe innerlijke kracht beschikt. Echte zelfbeheersing en het vermogen om zijn krachten bewust te richten. Maar misschien is het meest transformerende aspect van deze praktijk wel hoe het je relatie met plezier beïnvloedt. De meeste mannen zijn op zoek naar onmiddellijk plezier en ontvluchten onmiddellijk ongemak. Deze mentaliteit houdt hen gevangen in patronen van instant gratification die hun doelen op lange termijn saboteren. Wanneer je leert om seksuele bevrediging uit te stellen, spanning om te zetten in creatieve energie en plezier te vinden in het veroveringsproces, in plaats van alleen in het resultaat, ontwikkel je een volwassener en krachtiger relatie met plezier in alle aspecten van je leven. Mannen die seksuele transmutatie beoefenen, melden een groter concentratie, vermogen bij complexe projecten, een grotere mentale weerstand bij uitdagende taken, een grotere duidelijkheid bij het nemen van belangrijke beslissingen en een groter charisma in sociale interacties. Dat is geen toeval. Wanneer je stopt met het weglekken van je levensenergie door compulsieve masturbatie, wordt die energie beschikbaar om te investeren in activiteiten die je leven echt opbouwen, in plaats van alleen maar je tijd te consumeren. En er is een spiritueel aspect in deze race dat niet kan worden genegeerd. Mystieke tradities over de hele wereld hebben de seksuele energie erkend als heilig, als een kracht die direct verbonden is met de universeel scheppende kracht. Wanneer je leert deze energie te eren, er met eerbied mee om te gaan, in plaats van het achteloos te consumeren, ontwikkel je een dieper verbinding met spirituele aspecten van je eigen natuur. Je stopt met jezelf te zien als slechts een lichaam met behoeften en begint jezelf te erkennen als een bewustzijn dat in staat is tot bewuste sturing van zijn krachtigste energieën. Deze praktijk transformeert ook je relatie met vrouwen op een fundamentele manier. In plaats van hen te zien door de lens van seksuele behoeften, begin je hen te zien als complexe wezens die waardering en oprechte bewondering verdienen. Paradoxalerwijs, wanneer je niet meer seksueel aan hen hoeft te hebben, beginnen ze zich meer tot je aangetrokken te voelen. Behoefte stoot af, innerlijke overvloed trekt aan. Een man die de macht over zijn seksuele energie bezit, straalt een innerlijke overvloed uit die magnetisch aantrekkelijk is. Transmutatie van seksuele energie, een reis naar zelfbeheersing, maar seksuele transmutatie draait niet alleen om beheersing, het gaat om bewust herleiden. De energie die je bewaart moet worden gekanaliseerd naar constructieve doelen, intensie, fysieke training, ambitieuze creatieve projecten, het opbouwen van een bedrijf, het ontwikkelen van vaardigheden, bijdragen aan je gemeenschap. Zonder deze herleiding kan de opgekropte energie leiden tot destructieve spanning, verkeerd gerichte agressie, verlamming door angst. De sleutel is niet alleen om te bewaren, maar om die bewaring om te zetten in productieve actie. De voordelen
van seksuele transmutatie manifesteren zich in golven. In de eerste weken kun je meer fysieke en mentale energie opmerken. In de eerste maand veranderingen in je lichaamshouding en zelfvertrouwen. In de derde maand diepere transformaties in de kwaliteit van je aanwezigheid en de manier waarop anderen op je reageren. Na 6 maanden een fundamentele reorganisatie van je gedragspatronen, je je capaciteiten tot prestatie. Het is geen oppervlakkige verandering, het is een bewuste evolutie van je persoonlijkheid naar je hoogste potentieel. En hierin ligt misschien de diepste waarheid van deze reis. Seksuele transmutatie is een microcosmos van een veel grotere transformatie. Het gaat over het leren beheersen van primitieve impulsen en deze te richten op beschaafde doelen. Het gaat om het ontwikkelen van het vermogen tot bewuste keuze boven automatische reactie. Het gaat om de transformatie van een man die wordt beheerst door zijn behoeften naar een man die zijn energie bewust beheerst. Het gaat om evolueren van een passieve consument van plezier naar een actieve schepper van waarde. Wanneer je je seksuele energie beheerst, verander je niet alleen in gedrag, je programmeert je neurologie opnieuw, reorganiseert je biochemie, herdefinieert je identiteit. Je bewijst aan jezelf dat je over echt zelfbeheersing beschikt, dat je doel boven plezier, groei boven bevrediging, evolutie boven stagnatie kunt kiezen. Dit innerlijke bewijs wordt de basis van een onwrikbaar zelfvertrouwen, een magnetische aanwezigheid, een charisma dat niet kan worden nagebootst, omdat het is gebaseerd op echte overwinning, op je eigen beperkingen. Vrouwen die een ontwikkeld gevoel hebben voor authenticiteit versus performance, herkennen direct een man die dit soort echt zelfbeheersing bezit. Het is niet iets wat je verbaal hoeft te communiceren, het manifesteert zich in elk gebaar, elke blik, elk woord. Het is het verschil tussen een man die zelfvertrouwen veinst en een man die het heeft veroverd door bewuste discipline over zijn krachtigste drijver. Maar misschien is het meest revolutionair aspect van seksuele transmutatie wel hoe het je begrip van mannelijkheid herdefinieert. In een cultuur die mannelijkheid definieert door seksuele veroveringen, conceptie van plezier en bevrediging van impulsen, kies je voor een hogere definitie, mannelijkheid als bewuste beheersing over je meest primitieve energieën, als het vermogen om je krachtigste drijveren doelgericht te sturen, als constant evolutie naar verfijnder. Sis van jezelf, dit is geen gemakkelijke reis. Het vereist moed om duistere aspecten van je persoonlijkheid onder ogen te zien, discipline om krachtige impulsen te weerstaan, doorzettingsvermogen om praktijken vol te houden, zelfs als de resultaten niet onmiddellijk zichtbaar zijn. Maar het is misschien wel de meest transformerend een man kan ondernemen, omdat het de wortel aanpakt waaruit alle andere krachten voortkomen, de bewuste beheersing over je meest fundamentele energieën. En wanneer je aan de andere kant van deze transformatie tevoorschijn komt, zul je iets verrassends ontdekken. Je hebt niets essentieels verloren, je hebt alles gewonnen wat echt belangrijk is.
Je hebt een magnetische aanwezigheid, oprecht zelfvertrouwen, een helder doel, gerichte energie, authentiek, charisma gewonnen. Je hebt het vermogen gewonnen om moeiteloos aan te trekken, te beïnvloeden, zonder manipulatie, te leiden, zonder dwang. Je hebt het oprechte respect van andere mannen en de natuurlijke bewondering van vrouwen gewonnen. Je zult het type man worden dat een ruimte binnenkomt en zonder een woord te zeggen de energie van de ruimte verandert. Tussen tomtes gerechies, mop entes gerechies, dat entes gerechies. Het type man waar naar ander wanneer hij spreekt, met oprechte aandacht luisteren. Het type man wiens daden anderen inspireren tot actie. Het type man dat vrouwen als anders, speciaal, zeldzaam beschouwen, niet omdat je probeert hen te imponeren, maar omdat je echt indrukwekkend bent geworden door de bewuste beheersing van je krachtigste energieën. Seksuele transmutatie gaat uiteindelijk over het wekken van de slapende krijger in jezelf, niet de krijger die vecht tegen externe vijanden, maar de krijger die innerlijke veldslagen vindt, die primitieve impulsen omvormt tot beschaafde doelen, die seksuele energie omzet in creatieve kracht. Het gaat om het worden van de heer van je eigen innerlijke rijk, de commandant van je eigen krachten, de bewuste architect van je eigen evolutie. En wanneer je deze praktijk echt beheert, wanneer het een integraal onderdeel van wie je bent wordt, in plaats van iets wat je doet, zul je de diepste waarheid begrijpen. Mannen die hun seksuele essentie beheersen en transmuteren trekken vrouwen niet aan omdat ze een speciale truc op techniek bezitten. Ze trekken aan omdat ze het type man zijn geworden dat van nature aantrekkelijk is, gefocust, gedisciplineerd, doelgericht, krachtige, aanwezige, magnetisch. Je hoeft niets te zeggen, je aanwezigheid zal voor je spreken, je energie zal je kracht communiceren, je zelfbeheersing zal je vermogen tot beheersing van het leven demonstreren en op dat moment zul je begrijpen dat ware aantrekkingskracht nooit over technieken of strategieën ging. Het ging altijd over wie je kiest te worden door bewuste discipline over je meest primitieve krachten. De reis begint met een eenvoudige keuze. De volgende keer dat de impuls zich aandient, zul je ervoor kiezen om hem automatisch te bevrijden of hem bewust te transformeren. Je antwoord zal niet alleen dit moment, maar de hele loopbaan van je evolutie als man bepalen. De kracht was altijd in jouw handen. De vraag is: zul je de moed hebben om hem te gebruiken?